Geuzenpenning wordt uitgereikt aan de krijgsmacht en weliswaar heb ik de eer om die penning in ontvangst te mogen nemen. Maar uiteindelijk is die voor al die mensen die de uitzending hebben gedaan, maar laten we ook niet vergeten, alle mensen die in Nederland de voorbereiding hebben geholpen, de logistiek hebben geholpen, alle mensen die in de bedrijven uiteindelijk hebben bijgedragen dat de mensen in de missie dat goed konden. En natuurlijk ook, vind ik dan, voor de mensen die in nationale operaties in Nederland ook fantastisch werk hebben gedaan. Het is belangrijk voor de krijgsmacht om te realiseren wat die Geuzenpenning eigenlijk is. Hij kijkt terug op de periode van de 80-jarige oorlog waar de Geuzen tegen de Spanjaarden werkten. Maar hij kijkt ook terug op het verzet uit de Tweede Wereldoorlog, waarbij mensen eigenlijk de Geuzennaam tot zich hebben genomen en gevochten hebben en zich verzet hebben tegen de Duitsers. En als zo'n penning die dat allemaal in zich heeft, die dat verhaal daarachter heeft, als die wordt uitgereikt aan de krijgsmacht, dan vind ik dat een hele mooie erkenning voor het goede werk van onze mensen. De waardering spreekt heel duidelijk uit deze Geuzenpenning voor het goede werk wat onze mensen hebben gedaan. Het zijn de mensen in de uitzendingen die het uiteindelijk doen. En het is een stuk erkenning naar de mensen die dat werk hebben gedaan, maar ook naar het thuisfront van al die mensen die hier in Nederland zijn achtergebleven. En ik denk dat al die mensen er heel trots op kunnen zijn. De taken van Defensie zijn uiteindelijk gebaseerd op datgene wat in de grondwet staat. Waar uiteraard in staat dat we voor de veiligheid zijn van de Nederlandse samenleving. Maar waar ook nadrukkelijk in staat dat wij bijdragen aan de internationale rechtsorde. Daarvoor hebben we een aantal disciplines. Maar uiteindelijk doen we dat natuurlijk met de marine, de landmacht, de luchtmacht en de marechaussee. En uiteraard de mensen van deze krijgsmachtdelen. Deze mensen voeren zeer complexe, maar ook indrukwekkende taken uit. Ik zou heel lang kunnen vertellen over verhalen van deze mensen. Maar misschien is het beter dat we een aantal van die verhalen aan u laten zien. Zodat u zelf een beeld kunt krijgen van wat de mensen van de krijgsmacht doen en hoe indrukwekkend dat is. Werkzaam bij de politie en beveiliging op Schiphol. 30 april 2009 heb ik meegedraaid met Koninginnedag in Apeldoorn. Ik kreeg de opdracht om iemand weg te sturen uit de lijn die voor de bus reed. Ik ben voor de bus weggereden, naar de persoon toegegaan om hem weg te sturen. Op dat moment hoorde ik een doffe knal. Ja, ik keek rechts van mij. Ik zag mensen door de lucht heen vliegen. Vervolgens zag ik een auto door het publiek heen rijden. Waarna die rechts van mij uit het oog verdween. Waarna later bleek dat hij tegen de naald aangereden was. Voor mijn gevoel zei dat het direct een bewuste actie was. Ik kom bij het voertuig aan, ik zie dat mijn collega daar al staat. We zijn samen bezig geweest met de bestuurder. We hebben een verhoor van hem afgenomen, hij is aangehouden. Als ik terugdenk aan die dag, ben ik blij dat wij als marechaussee en de goede samenwerking met de politie ervoor hebben kunnen zorgen dat de verdachte is aangehouden en dat we een verdachteverklaring van hem hebben kunnen afnemen. Dat zie ik als een van de taken van Defensie. In maart 2008 ben ik uitgezonden naar Afghanistan. Ik was daar bootschutter MB Softop. Wij reden patrouilles door het gebied. Op de Westbank hadden wij van Afghanistan. 18 april 2008. We waren die dag ervoor op patrouille geweest. We waren al 2 dagen in het gebied. En toen gingen wij terug naar kamp Holland. En toen reden we op een bermboom, wel genoemd de ID. En vanaf dat moment weet ik eigenlijk helemaal niets meer. Ik ben een week in kunstmatig coma gehouden. Dus het is een heel stuk dat ik allemaal niet weet, totdat ik wakker werd en dat ik mijn ouders voor me zag, zeg maar, bij mijn bed. Na mijn ontslag in het ziekenhuis ging ik naar het revalidatiecentrum. Daar leerde ik lopen op 2 protheses. Ja, met mijn protheses ga ik gewoon naar de discotheek en ik doe eigenlijk alles met mijn protheses. Alles wat ik altijd eigenlijk deed, dat pak ik gewoon weer op. Ondanks dat ik mijn onderbenen ben verloren, dat ik besefte wat er gebeurd was met mij. Toen besefte ik ook waar ik ben geweest eigenlijk. Dat die mensen daar niet echt heel veel hebben en dat wij toch in Nederland wel heel veel hebben. En dat is ook mijn motivatie geweest, dat ik altijd doorging. Daarnaast werk ik nu bij de audiovisuele dienst in Amsterdam. Toen het ongeluk was gebeurd, met z'n allen een tatoeage gezet. De datum tijdgroep van het ongeluk is 18 april 0736.
toch wel iets wat we nooit vergeten, zeg maar. Zodat we die jongens ook niet vergeten die gesneuveld zijn. En ik zelf ook niet natuurlijk. Dus dat is wel heel belangrijk voor ons allemaal. In de middag kwam er een noodoproep van een Duits koopvaardijschip, de MS Taipan. Die werd gekaapt door een aantal piraten. De Tromp is erop afgegaan en heeft de helikopter uiteindelijk gebruikt om een interventie uit te voeren waarbij mariniers aan boord van het schip werden afgezet om het schip terug te veroveren. De bemanning van het motorschip Taipan zat op dat ogenblik in een zogenaamde safe room, waarbij ze zichzelf hebben opgesloten in een ruimte binnenin het schip en daardoor niet te bereiken zijn voor de piraten. Nadat we de mariniers hebben afgezet, hebben zij de piraten weten op te pakken, waarna ze uiteindelijk de bemanning hebben weten te bevrijden. We hebben de operatie uiteindelijk uitgevoerd, eigenlijk op de manier waarop we altijd oefenen. Hier doen we het voor. We hebben die piraten op weten te pakken en uiteindelijk is alles goed ten einde gekomen. En hier train je jaren voor en uiteindelijk kun je niet bedenken dat het voor zo'n reis dat het ook daadwerkelijk gaat gebeuren. Nu is het dan ook daadwerkelijk gebeurd en daar ga je achteraf nog wel even over nadenken. Hier doe je het tenslotte voor. Voor de veiligheid van de mensen, waar dan ook ter wereld en in dit geval van onze koopvaardij. De beelden die u zojuist heeft gezien geven wat mij betreft een zeer treffend beeld van het werk wat Defensie doet en de bijdrage die wij leveren aan een betere, veilige wereld en dus ook een betere en veilige omgeving voor Nederland. Ik ben heel erg trots op het werk wat mijn mensen doen. Ze leveren echt heel goed werk, indrukwekkend werk. En als u echt wil weten wat het belang is van ons werk, dan zou u dat eigenlijk moeten vragen. Of beeldt u zich nou eens in hoe die mensen zich voelen die als gegijzelden zijn geweest op een schip die wij kunnen bevrijden. Mensen die we in de missiegebieden helpen. Denkt u aan de Balkan, denkt u in de kleinere missies die we hebben in Afrika. Of Afghaanse kinderen die naar school kunnen gaan. Dat geeft het belang van ons werk nou heel erg duidelijk aan.